Welcome, dames en heren, vis, kreeft en scorpion. Het is de week of the 12th tot en met 19. Ik wil best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Dames en heren, deze week ligt op heel veel fraud. Op maandag, we zien de energie van I think of the scorpion en dat is niet goed. Sommige van jullie scorpion komen weg van een man, an old scorpion man that created some sort of a chaos. And for in an old scorpion man, deze scorpion man is over 60 jaar oud. Voor sommige van jullie is een scorpion man, voor sommige van jullie is een ram man. Oké, aan eind voor deze persoon. Een onderzoek is nou geplaatst aan een tweeling en een kreef. Mensen nou recognize, of een tweeling nou recognize dat een kreef background, octaground is niet gebaseerd op feiten. Mensen recognize dat deze kreef even hij of zij kan manipuleren. En niks dat deze kreef over de achtergrond heeft gezegd klopt. Dus het is zoiets als overheid institution, some sort of a government institution nou, begin een kreef dat komt vanuit Noord-Amerika naar Europa en is getrouwd met een Nederlandse mensen. Overheid nou recognize dat deze kreef have a fraud, een grote fraud gepleegd. Deze kreef heeft nou problemen met zijn coworkers en eind komt voor een Leo. Een problematische situatie met een ram. Mensen krijgen inzichten over de collaboration van een kreef en een ram. Eind komt op voor een Leo. Mensen is nou van op de hoogte. De collaboration with a Leo. Een Leo vader is een scorpion. Mensen have inzicht en recognize dat een Leo vader is een scorpion. Een scorpion man bedrijf word, ja, de stikke word uitgehaald. Een scorpion man dat is getrouwd met een stier of hebben een zus dat is een stier. De sticker van het bedrijf wordt uitgehaald omdat mensen recognize dat deze scorpion man create fraud worldwide. Okay. A Leo, a tower moment, een eind voor een Leo. Mensen recognize dat een Leo is niet connected met iemand wat hij heeft gezegd. Het klopt niet. De persoon heeft geen connectie met dat persoon. Er is geen telefoon en er is geen communicatie. E-mail of telefoon met dat persoon. Mensen recognize dat er is een Leo. Vader is een scorpion. Deze Leo heeft gelegen en bedrieger. Hoe deze Leo is terechtgekomen in Nederlands is niet waar. Een eind is hier over some sort of a fraud. Een stiervrouw is gepakt met some sort of a fraud surrounding a zaak of a house. Er was heel veel fraud. Mensen create fraud surrounding house en zaken. Oké? En ja, problematische situatie, omdat heel veel mensen worden gepakt. Omdat deze mensen create some sort of an illusion. A crave wordt echt, a crave is nou in heel veel problemen, legal problemen met zijn work, haar work. Okay, scorpions worden onderzocht. Scorpions, ja, mensen recognize dat a scorpion en hun vader, of scorpion en hun ouders. There is some sort of a fraud surrounding a scorpion and hun ouders. There is issue that's surrounding a young scorpion. There is some sort of a legal issue, and director, ja. Iemand gaat in de gevangenis, een scorpion, wordt gekregen in deze week dat hij gaat gevangenisstraf krijgen. Oké. Dus als je bent een scorpion en je hebt some sort of a rechtszaak in deze week, je krijgt om te horen dat je krijgt some sort of a gevangenisstraf. Oké, je kan het daar zien met de rechter. De gevangenis vals. Dus a young scorpion is in some sort of a rechtszaak of some sort of a issue. Deze persoon wordt opgenomen en gaat naar de gevangenis. Een heleboel dingen
gaat in deze week voor jullie watermanmensen. Daar zijn heel veel problemen. Een watervrouw wordt gepakt, een leervrouw wordt gepakt, een stiervrouw wordt gepakt. Is zoiets als een groep van mensen dat deed dingen niet door de juiste richting. Oké, die gaat onder de tafel dingen doen. En nou mensen recognize, er is geen aansluiting met wat deze mensen zegt. En ja, ik weet niet wie is deze Scorpion, maar een jong Scorpion. Deze Scorpion is tussen de leeftijd van 18 en 35. Krijgt te horen dat hij krijgt een gevangenisstraf. Oké. Dus ja, dat is ja, niet zo leuk, maar dat is het, dames en heren. Als je gaat even, laat je ego, ja, gaat je laten dingen doen, oké? En je denkt niet wat is, ja, wat krijg je daarna voor, oké? Het is een situatie waar jullie Scorpion, je laat je ego over jou beheerst. En dat is je probleem. En nu begint je het om te zien. En ja, het is jammer. Je bent gewoon... Dit is een Scorpion dat is tussen 18 en 35. Je hebt je leven gewoon vernieten. Doordat je laat je ego jou overlijden. En beheerst je. En nou zit je echt in problemen. Dat is geen nieuwe start voor een young Scorpion. Een young Scorpion krijgt some sort of a news dat hij moet some sort of a gevangenisstraf even gaan uithalen. Problematieke situatie, conflict op de workfloor, conflicts over geld. Een einde voor een kreefvrouw, want een kreefvrouw wordt letterlijk gepakt op zijn werk door de politie, omdat die recognize, nee, dit is too fair. We gaan deze persoon ophalen op zijn werk. Om, weet je, en dingen te laten deze persoon zien, hey, dit is een beetje ver gegaan. Wat je hebt gedaan en wat je hebt gecreëerd was zeer deceptive, oké? Dus mensen gebruiken een young crave als een voorbeeld voor andere mensen. En is te laten zien dat, ja, als je gaat dit doen, dan zo word je behandeld, weet je? Maar het is, ja, eind. Ja. Ja, mensen nou recognize dat deze... En deze crave is eigenlijk getrouwd. Deze crave en een Leo at some sort of a samenwerking. Want ze beginnen een groep van mensen, een netwerk van mensen even te onklokken. Want deze mensen voor heel lange tijd zitten te verdiend of andermans rok. En niet eerlijk en oprecht. En nou mensen, hebben deze mensen gepakt en recognize dat deze mensen is onterecht in een land gekomen en onterecht subsidie en dat soort van dingen zitten krijgen. En onterecht een misbruik van het systeem. Oké, en nou, deze mensen zijn nou gepakt in deze week. Dus, dames en heren, let maar op. Het heeft mee te maken met de oude Scorpion man. Het heeft mee te maken met KREEFT tussen de leeftijd van 18 en 55. Het heeft mee te maken met een Leo. Een Leo wordt direct het oude moment voor een Leo. Omdat mensen recognize dat een Leo is in Europa terechtgekomen on de family identificatie en informatie. Ja, een Scorpion, ja, young Scorpion, ontploft de movement voor een young Scorpion. Maar ja, je hebt het zelf gevraagd, omdat ja, je laat je ego jou overbeheersen en dat is wat gebeurt. Ja, een stiervrouw nou heeft verdriet. Een stiervrouw dat is getrouwd of de zus of een Scorpion heeft nou verdriet omdat mensen recognize dat deze stiervrouw ook on some sort of a illegal manier in Nederland terechtgekomen. Namaste.